dit is wat ik in graag channel te doen. De just het loopt al helemaal vol met kriespul. Nou Jeroen, hier ben ik al een aantal winkels die echt vol is met kriespul. En dan is Sinterklaas nog net eens best. Dus ik saffel het wat in Friesland op het moment dat de feestdagen in de buurt komen. Maar een klein netje, want ik ben dol op piepernoten en op chocolade. En ik kerstje weer in juli al keepje. En ik heb dus gewoon nog alle keer Sint Maarten snoep. Maar hoe zit dat eigenlijk als naar het buitenland verhuist? Moest dan al die tradities missen of komen er dan weer oren? Nou Jennifer, dat zie ik je vertellen. De just we zitten echt nog midden in het Halloween snoep. Dat is een feest op 3 oktober hier, waarbij de band alle keer bij de dwarren langs gaan om snoep op te halen. Een beetje hetzelfde als met Sint Maarten, maar hier dat is dan net maar een lampion. Maar verklaard als een Superman, of een pompoen of een prinses. En Halloween, dat is eens een Iers feest van oorsprong. Dat wordt vierd om boze geesten te verdruwen. En het is er nog Ierse immigranten mijn om naar Amerika, doet ze hierheen kwamen te verhuizen. En nu is dat dus helemaal verloren in dat feest, werd het eens vooral om snoep draait. En het is wel een heel soort meer in Amerika. Sa has big leaks. Ik Cinco de Mayo, een feest waar het helemaal draait op Mexico en de Mexicaanse cultuur. Maar in Mexico vieren ze het niet. Ja, dat is wel herkenbaar. En volgens mij is het ook zo mixa. Want volgens mij komt Halloween steeds meer vanuit Amerika naar Nederland. Bij mij in de buurt heb ik al eens spokentochten georganiseerd. Dus bij daar ik wat die, laat het even weten in de comments. Ja, inderdaad. En dan just ik echt dat de tradities en de feesten van een land helemaal oornom worden kennen in een oorland. Ik ben nou even naar de winkeltag in, want ik moet je hem hier even channelen. Er is namelijk een Nederlands feest dat wij hier op een iets andere manier ik nog vieren. Ja, dit is wat ik in graag channelen te doen. De just het loopt al helemaal vol met kriespul. Het in de november, maar goed. Maar goed, dan denk je, Kries, dat hebben we in Nederland toch ook wel. Ja, maar er is één persoon in het Kries-verhaal en die is eigenlijk heel Nederlands. Hier hebben we onze Kriesman, eens, een witte but, een oude man, een rode moedse en een rode jas. Totdat je hem ergens ontdenken, misschien een Sinterklaas. En dat komt omdat bijna 200 jaar geleden al, tussen 1840 en 1870, binnen een heel soort Nederlanders naar Amerika verhuizen. En die hier zijn namen voor, dat wie een landverhuizers. En die mensen verhuizen vooral omdat het in Nederland gewoon net te betalen wie. En in Amerika toch een heel soort mensen, dat is het beloofde land, daar kan ik een mooi leven op bouwen. En die vieren Sinterklaas, die band die kregen van de ouders heel soort cadeautjes in die tijd. Ja, al die andere band die denken, ja dat willen wij ik. Dus uiteindelijk hebben ze in Amerika dat oernaam, hebben ze er Santa Claus van maken, hebben ze het samen dienen met Christ. En nou is er ook pakketjes onder de been. Blijkbaar had Amerika dus al een feest wat afstamt van uw Sinterklaasfeest. Maar, wat wist je? Welk feest kunnen we nog meer dealen met Amerika? Drop het in de comments.